Michaeli Adriani Filio Ruitero staat er in het Latijn op het standbeeld van Michiel Adriaanszoon de Ruiter, dat in Vlissingen een nieuw verfje kreeg nadat het in de nacht met menie was overgoten. En zo kon de Ruiter glimmend en wel weer uitkijken over de stad waar hij in 1607 was geboren en die nu het feit herdacht dat hij 300 jaar geleden stierf. De onvermijdelijke folkloristische klederdracht van 17e eeuws marinepersoneel stak sterk af tegen de snel gesneden uniformen van Engelse mariniers die in Vlissingen mede hulde kwamen brengen aan de man die eens de Theems opvoer in de beroemd geworden tocht naar Chatham. Nu voer er een vloot van 17 schepen, waaronder 1 uit Engeland en 3 uit België, langs de Vlissingse boulevard, waar de Ruiter op zijn sokkel uitkijkt over de monding van de Schelde. Haar majesteitsfregat Van Galen behoorde met de Van Ness tot de grootste van de 7 Nederlandse marinevaartuigen. De bemanningen waren aangetreden voor een eresaluut aan de nagedachtenis van Michiel Adriaanszoon de Ruiter, die in 1676 na de slag bij de Etna stierf en die in de geschiedenis voortleeft als de grootste vlootvoogd die Nederland ooit gekend heeft.